Meergrotten. Met de uniformen van de blauwe huzaren van Boreel. Jonkheer Boreel. Die in 1813 van koning Willem I de opdracht kreeg om een cavalerieregiment te formeren. En er zitten nogal wat huzaren in. Waarschijnlijk heeft dat ongeveer er zo gezien. Vast waar, want de meeste schutterieën zijn door. Probeer dat zo getrouw mogelijk te houden. Gwen Nieste, het prachtige blauw. En Jorn Lemmerlijn. En daarvoor het keizerspaar Hans Vaarts en Hilde Jansen. Kijk eens, het combineert ook nog. Dat blauw. Chic, echt geweldig. Oeh, kijk goed. De camera die raakt misschien heen onder idee in de hand. Maar je kunt vertrouwen hebben in onze crane machinist. En Esther Schaai, kindgenoot, Limburg Schutterstijdschrift. Dan melden we dat wel. En het financiële wandelt je maar met alleen af.